Het is zomer, het is mooi weer, zelfs extreem mooi weer de laatste jaren. Ja. En dan begint een mens soms al wel eens te dromen van een cabrio. Tenminste, dat deed ik een jaartje geleden ongeveer, toen ik mijn vorige hobbywagen, hij hangt daar, een gele Mercedes Oldtimer heb verkocht. En voor datzelfde budget eigenlijk iets zocht dat ik vaker kon gebruiken. Iets betrouwbaarders ook, nog steeds hoge fun factor en ja, liefst met een open dak. En lang verhaal kort, ja, je ziet het, het is een Mazda MX-5 ND geworden. Makkelijke keuze zou je misschien denken, enerzijds wel, anderzijds niet, want één factor speelde mij enorm parten tijdens dat keuzeproces en dat is mijn lengte. Ik ben 1,94 meter en dat is ja, net toch iets groter dan de gemiddelde Japanner die deze MX-5 heeft ontwikkeld, of waarvoor dat hij misschien initieel in gedachten was. En ja, als je dan begint te lezen op internet of je bekijkt reviews, dan hoor je al vaak dat de bovengrens van deze MX-5 ND toch op 1,85 meter ligt. Misschien met een heel veel chance 1,90 meter, maar 1,94 meter, het zou volgens bepaalde critici nooit lukken. Ik vroeg me dan af, ja, moet ik dan echt dat rijplezier en die fun van een MX-5 gaan missen? Doen die paar extra centimeters dan zoveel? En omdat ik er eigenlijk niet echt veel concrete info over vond, heb ik het gewoon zelf uitgezocht. Ik heb de gok gewaagd. Ik heb deze MX-5 ND tweedehands gekocht. En ik ga het jullie vertellen hoe het mij tot nu toe is bevallen na een jaartje op pad te zijn geweest met zo'n MX-5 als lange bestuurder. Ik ben Tom, jij kijkt naar Test Drive Tom en dit is er eigenlijk speciaal eentje voor de iets grotere uitgevallen MX-5 van onder ons. Let's go! Misschien eerst even iets vertellen over de zoektocht naar deze tweedehands MX-5. Want ja, misschien als je deze video aan het bekijken bent, ben je mogelijk zelf ook wel op zoek naar een goede deal. Bij mij was die zoektocht begonnen, ja, zoals ik er juist zei, een jaartje geleden ongeveer. Ik had een oldtimer, ik gebruikte die of kon die helaas veel te weinig gebruiken. Ja, doordat er vaak eens een technisch mankement aan is, doordat dat ook niet heel compatibel is met jonge kinderen enzovoort. Dus zocht ik met datzelfde budget iets jonger, betrouwbaarders, maar nog altijd met een hoge fun factor en liefst ook een cabrio. Nu ja, de cabrio-markt of de nieuwe cabrio's, het is niet dat die markt echt breder geworden is of gegroeid is de laatste jaren. Integendeel zelfs, het is een zeldzaamheid geworden, een cabrio of een roadster. Dus ja, duurde het eigenlijk niet lang voordat die zoektocht zich toespitste op de Mazda MX-5. Heb je wel nog de keuze uit 4 generaties, de NA, de NB, de NC en deze ND. Alle 4 kwamen ze initieel in aanmerking. Toch is het eigenlijk al vrij gauw de ND geworden, waarop ik mij heb toegespitst. NA en NB, ja, dan zit je weer iets meer in dat oldtimer verhaal. Oké, ze zijn een stuk betrouwbaarder dan de oldtimers die ik ervoor had, maar toch had ik niet veel zin in. De NC was eigenlijk misschien de logische keuze geweest voor mijn lengte, omdat je in die generatie het meeste plaats zou hebben of moeten hebben als lange bestuurder. Maar die vond ik ja, qua look zo net iets te anoniem. Net niet mijn ding en dus is het deze ND geworden. Halfjaartje heb ik dan ongeveer gezocht. Een dik half jaar. Tot als ik deze rode versie uit 2017 zag langskomen. Eigenlijk ongeveer wel de specificatie waarnaar ik op zoek was. Want ik was op zoek naar een fellere buitenkleur. Zo niet het typische donkergrijs of zwart. Het mocht er iets meer uitspringen. En dan in combinatie met een jonge MX-5, wat ervoor zorgt dat die lederen zetels de rode stiksels hebben. En dat je aan de buitenkant ook iets meer zwarte accenten hebt, wat ik wel altijd mooi vind met een rode buitenkleur. De deal was eigenlijk heel snel beklonken. Het was een particulier die hem verkocht. Uiteindelijk voor een dikke €15.000 heb ik hem mee naar huis kunnen pakken. In echt een hele goede staat. 80.000 kilometer stond erop, blanco gekeurd. En ik denk op dat vlak best wel een deal. Wat zou ik je aanraden als je zelf op zoek bent? Heb genoeg geduld. De markt is best wel groot, de tweedehandsmarkt voor MX-5 ND's in België. Misschien ook in Nederland, daar ben ik niet zeker van.
En ja, ga niet te snel beslissen, ga niet te snel te veel betalen. De prijzen lopen soms best wel sterk uiteen, maar als je een model zoekt met een normale kilometerstand, iets tussen de 50 en de 100.000 kilometer, bouwjaar maakt niet echt veel uit. Ze zijn niet superveel veranderd in de loop der jaren. En ja, je blijft weg van de echt extreem zeldzame of speciale uitvoeringen. Dan moet het eigenlijk altijd wel te doen zijn om ergens tussen die 15.000 en 18.000 euro te blijven. Ga je naar professionele verkopers, ja, dan gaan die toch al gauw richting de 20.000 of hoger soms. Maar ja, zoek gewoon lang genoeg, zou ik zeggen. Heb genoeg geduld en dan ben ik er zeker van dat je ook zo'n deal kan doen, net zoals ik. Ja, en nu ineens maar eens overgaan tot de orde van de dag natuurlijk. Hoe past dat, zo'n MX-5 ND als lange bestuurder van 1,94 meter? Ik zei het er juist al, er is eigenlijk heel weinig concrete info over te vinden. Dat is natuurlijk ergens logisch, want ja, elk mensenlichaam is verschillend. Verschillende verhoudingen, verschillende maten en gewichten. Dus het is heel moeilijk om objectief bij een bepaalde lengte te zetten, jij past erin, jij niet. Maar net omdat ik die twijfel zo heb ervaren en omdat het gewoon jammer zou zijn dat je het rijplezier en de fun factor zou moeten missen van een MX-5, terwijl je er misschien wel zou inpassen, wil ik toch iets meer inzicht geven in dat probleem of wat de realiteit en de beperkingen zijn. Misschien daarom eerst eens mijn eigen lichaam bespreken in naam van de wetenschap voor alle autoliefhebbers. Ik ben zelf dus 1,94 meter. Qua verhouding bovenlichaam, onderlichaam zit dat wel redelijk evenwichtig in elkaar, denk ik. Misschien een kleine nadruk op toch redelijk lange benen. Ik heb het zelf eens nagemeten thuis, de buitenkant van mijn benen, dus gemeten vanaf de onderkant van de voet tot aan mijn heup is een 110 centimeter. De binnenkant van mijn benen is een dikke 90 centimeter. En meet je van mijn heup tot aan mijn schouder, dan is dat ongeveer een 52 centimeter. Je doet ermee wat je wilt. Als je nu wilt wegstappen door die onnuttige info misschien ook goed. Maar ja, het kan maar nuttig zijn. Misschien ben je zelf ook ongeveer zo groot als ik en wil je het eens nameten. In ieder geval kan ik zeggen, met die afmetingen, met die verhoudingen pas ik erin. Het is nipt, het is heel nipt, maar ik pas erin. En ja, tot zover eigenlijk al die pessimistische reacties op internetfora en in reviews, waardoor ik dus bijna die fun en dat rijplezier van die MX-5 had moeten missen. Ja, en dan vraag je je misschien af, hebben al die recensenten of al die internetpessimisten dan gelogen over het feit dat je als lange bestuurder niet in een MX-5 past? Nee, natuurlijk niet. Ze hebben daar wel ergens een punt en je moet echt wel oppassen als je boven die 1,90 meter gaat, denk ik. Maar ja, het was voor mij wel een aangename verrassing nadat ik die wagen had gekocht, dat ik er eigenlijk echt op een nog acceptabele manier inpas. Wat niet wil zeggen dat het natuurlijk altijd mega comfortabel is. Er zijn wel een paar kanttekeningen te maken bij mijn gevoel om met die MX-5 op pad te zijn. Misschien als eerste het verschil tussen rijden met een gesloten dak en met een open dak. Rijden met een gesloten dak is echt wel een heel nipte, bijna claustrofobische ervaring. Je bent dan echt wel... Je hebt een heel ingesloten gevoel. Ik zit bijna met mijn haar tegen een tak. Zo nog net niet, als ik voldoende onderuit zak tenminste. Dus dat is ook wel een ding. Ik zit eigenlijk altijd, zowel met open als met gesloten dak, een klein beetje onderuit gezakt in die auto. Bij het gesloten dak dus, om het dak überhaupt wat te vermijden en een mooi zicht te hebben nog door de voorruit. Bij het open dak, om ook gewoon niet te veel wind te vangen, niet echt boven die voorruit te gaan uitsteken. Ook het instappen en uitstappen met een gesloten dak is wel een pak moeilijker dan wanneer het dak open is. Zeker 's morgens, je bent dan soms nog een paar centimeter langer, je bent nog een beetje stijf en stram en dan voel je soms wel van, als die in de garage staat met zijn dak dicht en je moet daarin kruipen, dat soms hier en daar wel eens een kleine verrekking oplevert. Rij je met het dak open, is het dus een minder claustrofobische ervaring. Ik zeg het, ik zit nog altijd een klein beetje onderuit gezakt om echt wel het gevoel te hebben volledig normaal in die cockpit te zitten.
Ja, wat valt dan voor de rest op? Qua benen misschien. Dat is echt wel hetgeen waarmee je daar nog een beetje, ja, die je nog ergens moet zien te plaatsen. Ik zit eigenlijk altijd een beetje met mijn benen goed opengespreid. Dat wil zeggen dat mijn rechterknie hier zo wat onder die startknop zit, ja, tegen het plastic hier, maar het is nog wel vrij comfortabel. En mijn linkerbeen steunt eigenlijk hier tegen de linker deurgreep, waar je de ramen ook opent enzovoort. Dus ja, ben je een paar centimeter kleiner, zal het allemaal comfortabeler zijn en moet je die benen niet zo gaan openspreiden en ja, past die auto veel meer, absoluut. Maar ik kan hier gerust een rit van een uur of iets langer in afleggen zonder dat ik echt klachten begin te krijgen. De stoelen, misschien ook iets over te zeggen. Ja, je ziet het, ook eigenlijk ontworpen voor een maat kleiner dan ik. Die zitten niet super. Ik ben niet de dikste persoon, ik ben ook niet de smalste persoon. Ik ben slank tot gemiddeld gebouwd, denk ik. 90 kilo met 1,94 meter. Maar ik merk wel, je mag in mijn ogen niet veel breder zijn dan dat ik ben. Dus dat is ook nog wel een puntje om rekening mee te houden. Ja, die stoelen lijken hier en daar, is er nogal een kuipvorm, niet helemaal goed aan te sluiten, vind ik, op mijn lichaam. Misschien ook omdat ik net iets hoger zit dan het lichaam waarvoor dat ze ontworpen zijn, maar dat is ook nog wel een klein puntje. Ja, je kan je bij al die kanttekeningen afvragen, Tom, past het dan wel echt? Ik vind nog altijd van wel. Ik zeg het, ik kan hier een lange rit mee uithouden. Is het super comfortabel? Nee, maar het is zeker leefbaar en het mocht zelfs nog dubbel zo erg zijn en ik zou deze MX-5 nog steeds houden. Toen ik deze MX-5 een jaar geleden kocht, was ik eigenlijk echt onwetend over hoe het leven ermee zou zijn als lange bestuurder. Het kon in mijn ogen twee kanten op. Ofwel paste het voldoende en was ik tevreden, ofwel paste het totaal niet en ging ik hem gewoon terug verkopen. Dat is wel het voordeel met zo'n tweedehands MX-5 ND, zeker als je hem voor een goede prijs kan kopen, dat het een redelijk risicoloze investering is en dat je er wel zeker van kan zijn dat je hem voor ongeveer hetzelfde bedrag wel kan gaan terugverkopen. Maar dat laatste scenario is eigenlijk het voorbije jaar heeft geen moment in mijn hoofd gezeten. Ik moet zeggen, ik pas erin en ik ben heel blij met het risico of de keuze zeg maar, die ik heb gemaakt om toch voor zo'n MX-5 te gaan. Ik zou zeggen, ben je een beetje autoliefhebber, ben je verliefd op die MX-5 voor zijn looks, voor het rijplezier dat hij biedt, haak dan niet te snel af als je pessimistische opmerkingen leest over internetfora of als je wordt afgeschrikt door bepaalde reviews. Ik kan echt wel bevestigen dat met mijn 1,94 meter ik erin pas en zelfs voor middellange ritten het best nog relatief comfortabel blijft. Oké, het is niet gemaakt voor een reis naar Zuid-Frankrijk of voor misschien echt dagdagelijks gebruik. Daar is de auto misschien sowieso niet voor bedoeld als daily driver. En af en toe ga je als lange bestuurder misschien wel eens een kramp in je voet krijgen of een verrekking als je instapt. Maar als je dan kijkt wat voor smile dat die auto op je gezicht tovert, wat voor rijplezier dat die biedt, wat voor plezier dat die ook voorbijgangers biedt, dan had het in mijn ogen, zoals ik er juist al zei, nog dubbel of driedubbel zo erg mogen zijn en had ik die MX-5 nog steeds gehouden. Je moet er soms als autoliefhebber iets voor over hebben, denk ik dan. En ben je nog groter, dan bestaan er eventueel nog stoelverlagers, speciale beugels die je kan monteren of laten monteren om die stoelen vast te zetten op een nog iets lagere, diepere positie. En als dat niet helpt en je bent echt richting de 2 meter, dan bestaat er nog altijd zoiets als een BMW Z4 of consorten. Ik ben in ieder geval blij dat je gekeken hebt. Ik hoop dat je er iets aan hebt gehad, dat je er iets wijzer van bent geworden of dat je misschien toch de stap wilt nemen als je over een MX-5 twijfelt om hem eens te gaan testen, om je
niet te laten afschrikken door verkopers of door andere verhalen dat je leest en door er zelf toch eens voor te gaan. Ik ben Tom, bedankt dat je gekeken hebt naar Test Drive Tom. Vond je het een nuttige video? Geef me dan zeker even een like of abonneer op mijn kanaal, waarop dan normaal gezien gewoon reviews verschijnen van dagelijkse auto's, waarvoor dat je subiet nog een paar verwijzingen krijgt. En ik zie je heel graag binnenkort terug. En ik ga nu gewoon plezier hebben.